Dit is hem dan, het schilderij The Entrance to a Roman Theatre, maak in 1866. Een van de wichtigste werken met een Romeins onderwerp waarmee Alma Tadema letter verneemd worden zoe. Dit is het voorportaal. Hier sta je voor de gevel van het theater. Je ziet daar de familie die afgezet wordt in een ongelooflijk mooie rijtuig van brons. Met een zijden kussentje erop. En je ziet hier een stel, en dat zijn eigenlijk een beetje nouveau riche, over de top aangeklede mensen. Het Fries Museum had al 14 stikken van Alma Tadema, maar woe dit schilderij er heel graag bij ha. Ze kwamen het zien op een verneemde kunstbeurs in Maastricht. Er hangen echt ongelooflijke schilderijen. Ik bedoel, als er een Rembrandt te koop is, dan hangt hij ook daar. Nou, dit schilderij hing daar ook. En dat hadden we al gehoord, dat het schilderij daar zou zijn. Dus we waren heel benieuwd. En toen we het in het echt zagen, dachten we, ja, dit zou voor Friesland zo'n ontzettend mooie aanwinst zijn. Dit komt maar 1 keer voor, dit moeten we proberen. Het schilderij is via een kunsthandelaar kocht van een Amerikaan die het stik thuis hingen hier. Pas deze week kwam de keperoen, met stiepen van verskate fondsen. Je onderhandelt over de prijs. Het gaat eigenlijk net als bij een huis. Er is een vraagprijs en je zegt, nou, lijkt me een beetje veel. En dan ga je onderhandelen. Nou, uiteindelijk weet je dat de bodem in zicht is. En dan spreek je die prijs af. En toen begon voor het Fries Museum het spannendste stuk eigenlijk om $1,8 miljoen bij elkaar te schrapen. Het topstuk is eerst in oktober 2016 te zien. Dan worden alle schilderijen van Alma Tadema, die in 1832 binnenwaard in Tronriep, tentoongesteld. Met die tentoonstelling hopen we op 100.000 bezoekers. En het is ook een hele mooie aanloop. Het is in 2016, dus een mooie aanloop naar Culturele Hoofdstad 2018. En wij denken dat deze tentoonstelling ook voor mensen uit Duitsland en België, delen van het buitenland, interessant kan zijn.